Ook bij een toprestaurant als de Heren van Haningsma staan je gewoon de jippels op het vuur. Je zoenen misschien wat luxueuzer verwacht je op een toch wel feestelijke dag voor het restaurant. Chefkok Geert-Jan Vaatjes en zijn team staan op het 43e plak in de top 100 van de Lekker. Elke beoordeling die je krijgt is interessant en wil je graag weten hoe je beoordeeld wordt. En ja, dan is het toch wel spannend dat hij weer uitkomt. En dan zit je toch wel even voor de computer en te bellen van oké, wat gaat er gebeuren, waar gaan we heen? Dus dan is het absoluut een heel mooi moment dat je weer 2 plakken stijgen binnen. Ook bij Indonesisch restaurant Tanjong Priok in Arnhem giet de lekker stickerjoet op het door. Het budget dat ze bij de beste 500 van Nederland jaren. Maar ja, wat heb je er aan zo'n? Het jouwt een stukje waardering weer, maar om nou te zeggen, daar ligt ze kwekker van. Nee, het is alleen ervan dat de gemiddelde gast die is het beste bekend met lekker en is daarom van je PR, van je oren is het nuttig. Hoewel gewoon chefkoks er niet van hamaten, is voor een grote groep consumenten de lekker toch een belangrijke graadmeter. Maar met 2 restaurants in de top 100 zou je denken dat het Friesland culinair wat achterin. Of is dat scorebord journalistiek? We vregen het een zaakkundige van de hotelskwallen van Stenden. Ik weet zeker met wat wij in Friesland hebben aan ingrediënten, aan tradities, dan steken we buiten echt de andere provincies uit. Dan steken we echt boven de normale restaurants uit. Alleen, we moeten wel, laten we zeggen, de ballen hebben om die tradities even achter je te laten en nieuwe dingen te bedenken. Om je heen te kijken. Het moet moderner worden. Als je hele leuke, hippe restaurants hebt, waar je gewoon een lekker beetje bloemkool, rode kool, aardbol, gehaktballetje, maar dan echt top gemaakt, dan ga je 1 of 2 keer in de week uit. We moeten hier wel meer lawaai maken om het spul hierin te krijgen. En dat doen we naar mijn inzicht nog te weinig. Het broeken van sociale netwerken, mailcores wat dwan en dat vooral uiterie in de richting van het westen. Dan komen er ook meer inspecteurs op af. Geert-Jan Vaatjes zal het net lezen. Hij liet hem krijgelijk als chef Esther Gerritsma van Tanjong Priok als Jan in het westen. Bij gelijks als deelnemer in het SBS-programma Menu van Oranje. Je weet er nooit waar het goed voor is. Misschien nog een hogere notering in de Lekker. Hey, je wilt nog iets speciaals, lekkers op het menu staan? Altijd iets lekkers op het menu staan, maar nee, we doen gewoon ons normale werk. En juist hebben we een glasje champagne gedronken, maar we gingen gewoon weer aan het werk. En ja, dan met de gasten met de jong weten, dus daar gaat het om.